Welkom bij de eerste episode van Die Leer naar die Epic. Om alles veel makkelijk te maken, ga ik veel verduidelijken wat jullie nodig hebben om te beginnen fietsrijden. Bergfietsrijden, mountainbiking. Nummer 1, die valhelm. Hij moet redelijk stevig op je kop zitten en makkelijk op je kop pas. Nummer 2, het hier waar je een gemakkelijke fietsrijden. Ja, niet voor sterk hempie nodig, wat men moet jou later veel zal demonstreren. Nummer 3, heb je een paar handschoenen nodig voor als je afkomt met die handpalms te kunnen vallen. Nummer 3, kan je gerust in mijn kleren, maar je kan voor een van die stoeisuits krijgen. Je moet jou net heel veel demonstreren om je stoeisuit aan te trekken. Nummer 5, heb je een beetje semi-clean of gatzalf nodig. En dit smeer je aan op je broek, niet op je gat. En, oh ja, je hebt ook schoenen nodig, gemakkelijke stapschoenen. Niet hierdie hardes wat die rowdies rijden, want je gaat redelijk stappen in die bergen als je mountainbike doen. O ja, je hebt de fiets ook nodig. Daarop zullen we later praten. Oké, zoals jullie kan zien, mijn model, ex-Tour de France winnen. Piet Marais, het zoet perfect aan. Eindelijk moet ik de onderkant compleet. Kom, trek uit. Trek uit. Dan zie je hem. Dan zie je hem. Dat is hier een kat op fiets. Trek hem weg. Ja. Ja. Perfect. Zo lekker Tour de France. Dus moest het belangrijk dat je je handen vastmaakt. Als je hem niet vastmaakt met de inklikken, zal je het in Chapman Speak afrijden. In je telefoon zal hij, en als je hem optelt om te antwoorden, dan zal die wind je jou met vat en van je kop afgooien. Je zal niet echt 6 uur keerpad worden. Volgende jaar is hij weer jarig rijden, zal je op je hand zitten met je handen op zijn kop. Dat is wat erg wat gebeurt.